Een beetje voorover. Oh, zeg. Oh nee. Wat? Oei. Ik voel dat. Wat is dat nu? Allee, dat is toch duidelijk? Dat voel ik. Klaar. Ah, maar zie, het was wel een mannetje. Dat zeg jij, hè? Ah, dat ben ik. Ik vind het duidelijk. Ja. Maar alleen, die ken ik. Easy. Maar alleen niet op mij! Je mag straks alleen presenteren. Is het goed? Hè? Voor de verjaardag een solo presentatie. Je moet altijd al alleen presenteren. Pas op, hè? Dus weg, die ken ik. Q All-Stars. Ik ga dat wel niet zo lang maken als dat van nu. Maar ik voel dat niet. Je moet harder duwen. Ja, maar ja. Het is er al door. Sorry, maar trager, Bert. Trager. Ik kan niet volgen. Maar er is iets abstract aan tegen. Nee. Je moet het wel kunnen natekenen. Abstract. Meer je best doen! Voilà. Voilà. Een reuzenrad. Oh my god. Allee, hoe kan ik dat nu voelen? Dat is het spel. Ik vind het beter. Ik vind dat ook dat beter. wel leuk. Weet je wat ik ook beter vind? Een lapje aan gezicht.